vertel. Bij de dingen zat ze binnen, zat de dingen haar al del. Dit is de K-route, miljoen reportages oer. Nienke Laverman pakt naar de betten van haar zoon de triet weer op en kwam deze week een mooie nij-album. Alter, zo heet het. En het waard in 37 landen tegelijk uitbracht. Jalt Walstra maakt het grutte monochrone schilderijen. De achterleerse burger zucht er neert in, maar voor de ondachtige zugger valt er heel wat te beleven en te ontdekken. En in principe, de meester onderwijst de leerling werkt het nog altijd. Aron Sneun kreeg in Snits jong jazztalent masterclasses van Traje Jazz Divas. Deze week kwam er een nieuwe cd uit van Nienke Laverman. Alter, zij heet het nieuwe album. Het ze maken het jaren met de Spaanse producer en gitarist Javier Limon. En is gedeeltelijk in Madrid en in Weidum opname. Aron Sneun die is op promotietour in Hilversum en Herman Zijlstra mocht wel even mooi. En er is hemelse muziek van Nienke Laverman. Deze Friese schone die heeft haar album uitgebracht in maar liefst 37 landen. Ze zingt hier een prachtig liedje en ze eert haar grote voorbeeld. Stel je voor wie je nomade, dan heb ik best een skofke is er iets van. En nou weet ik het even net. Nou weet ik net wat de volgende stap is, wat je naai komt. Dus het moment dat ik dat wol weer hier, dat weet ik nog heel goed. Dus zit ik te mediteren in de Pyreneeën. En toen kreeg ik het idee voor altijd. Toen kwam de titel, ik eigenlijk misschien wel als eerste nog voor teksten of muziek. Nienke is joert op een paard met Sietse Pruksma. Sietse is ook haar partner en ook een artistiek klankboord van Nienke. En dan begint eigenlijk te ziekje, nou ja, wat was vertellen, wat heeft nodig? En hoe komt Nienke hier het beste uit? Hier is niet de keuze maar kent van nee, we durven weer een mooie plaat hier in Nederland. We gaan al die 40 theaters al, het was seizoen en that's it. Maar ik denk dat we nou ja, op een punt zitten dat je denkt van ja, we moeten wel net verder zijn. Ik dacht wel van het is dit keer wel eens goed wezen om eens het is dichtbij te zien. Ik heb iets met culturen en vieren landen en de tradities die daar leven. En dat had een bepaalde aantrekkingskracht, vooral misschien omdat het vier voort is en omdat het onbekend is. Maar dan zul je toch vaak hinnen over de dingen die je dichtbij je hebben en die het eigenlijk echt heel bijzonder binnen. Dus dat vond ik nou wel sowieso tijd om eens te zien van ja, broek nou eens wat die hier inspireren zo. Als die hier naar boet zit, wat juist, als namelijk ik een heel mooi karakteristiek landschap, is juist ik een heel eigen cultuur. Rondkijkende vechten, hemelbestormers. KRO, de muziek zegt alles. In de studio van Radio 2 zet Nienke haar nieuwe internationaal oriënteerde boeker en manager. Nienke kwam ooit bij ons langs, een tijd terug. En toen zei ze, ja, ik wil graag meer internationaal gaan werken. En wij werken heel veel internationaal. En ik dacht, moet ik eerlijk zeggen, in eerste instantie... een zangeres in het Fries, internationaal. Lijkt me in Nederland al lastig, hoezo internationaal? En toen zei ze van, ja, maar ik ga een plaat maken. En ik heb een producer en die heet Javier Limon. Nou, die is internationaal heel bekend en die kende ik ook. Dus ik dacht van, nou, als dat zo is... dan willen we wel eens gaan kijken, want dan biedt het wel mogelijkheden. Nou, een paar weken later zat ze met Javier Limon bij ons in het kantoor. En sindsdien trek ik heel Europa door als ambassadeur van een Friese zangeres in het Fries. En sta ik uit te leggen waar Friesland ligt. In Engeland staat ze op het WOMED Festival. Dat is een heel groot festival, ooit geïnitieerd door Peter Gabriel. Waar een soort van, noem het wereldmuziek. En dan heeft ze een enorme goede spot in een grote tent. Op een heel mooi moment staat ze daar in Reading, een groot festival. Er gebeurt echt in een paar weken waar wij er al soms hier bezig zijn om bepaalde dingen van te krijgen. Dus het is gewoon super. Dat vind ik al heel bijzonder. Dat gewoon al die Engelse kranten, de Independent en The Guardian, en die scrollen nou oer. Nienke ontdekte de Spaanse vrouwmuzikant en producer van haar nieuwe album Javier Limon
op YouTube. Maar ja, dat is goed. Dat is gewoon onbereikbaar. Want dan gist wat door hem opzitten en dan leest van... hij had een Grammys won, Producer of the Year, dat soort dingen. Dat je goed. Nou ja, dat is dus helaas net byline om daar wat te werken. Maar ik dacht op een gegeven moment, ik kan hem natuurlijk wel een mail sturen. En dat had ik die in. En toen was iedereen enthousiast. Ze zeiden, nou kom maar langs, dan kunnen we het er zo hebben. Dus toen ben ik met Sietse naar Madrid gegaan. En heel leuk gesprek gewoon. En vooral, we mogen spelen daar. Dat is natuurlijk wel belangrijk, omdat er veel dat er echt een klik is. Nou, dat weet het dus wel. Dus ik vond het geweldig. En hij werd direct geïntrigeerd door dat Friesk. Dat hij dus eigenlijk zei van, je hebt misschien net in Friesland een muziektraditie of zo, die het 4 voor omgaat, weet je hem op bogen kennen, zoals wij hier de flamenco hebben. Maar je hebt wel een taal die superal muziek in hemzelf is. Nou, dat vond ik wel weer een eye-opener. Is nog wat in het soort. Die dag dat de liefde onder doorgaat. Ik heb zelf dit keer eigenlijk alle nummers schreeuwen. Het vorige album dat ik al die met tekst. Nu ik zoiets van, ik maar weer een stapje verder. Mezelf pushen om nou dan ik probeer zelf alle muziek te schreeuwen. En dat vind ik heel lastig, want ik heb net een consortium achtergrond, dus ik zit dan op een pianootje van. Het nieuwe album Alter van Nienke Lavermans zit wel een beetje in het teken van de gearworking. En dan net alleen nog met Gabriel Limon, de Emmy-winning producer, maar ook met dichter Tjebbe Hettinga. 44 stieter. Van een berg. Maar de hand naar de grond. De taal is altijd het beginpunt. Dus het begint voor mij, ik maak in het schreeuwen, ik schreeuw altijd eerst de tekst en dan komt de muziek daaruit voort. En ik heb ook van Tjebbe geleerd van, er zit zoveel al in de klank van de taal, wat ik al wat vertel. Dus dat is de woorden en de betjutting. Maar het Fries, die heeft gewoon een grote kwaliteit in hoe het klinkt, hoe het streamt. En dat vertelt ik al wat in hemzelf. Dus dat kan al een bepaalde emotie overbrengen. En daar word ik wel geïnspireerd door Tjeb, misschien nog wel meer op ziek dat betjutting en klank super liek opgingen. Jou die deel. Bij de dingen zat ze binnen, zat de dingen haar al. Nou, de plaat Alter die is deze week uitgekomen. En vandaag speelt ze hier live bij ons in de studio. Ik ga me nu alvast voorbereiden op kippenvel met Nienke Laverman. Als de tijd maar om jezelf liet, ooit de deel. Ik heb heel veel uitproberen, maar normaal heb ik allerhande dingen bezocht, maar elektronica en alle uithoekingen zeg maar, van mijn stem ik wat verkend. En dat je nou denkt van ja, maar de wichtige dingen waar ik in mijn kracht steen is juist door het kwetsbare te broeken. En dus het lied te houden, akoestische instrumenten. Dus dan komt ik automatisch die stem dichterbij, denk ik. Dan joeg ik Je kan naar een bouwmarkt gaan, pot verven keepie en dat op een doek smaren en dan heb je een mooi kunstwerk voor boven de bank. Nee, zei kunstschilder Gjalt Walstra. Dat is geen kunstwerk, dat is een schilderen doek of een schilderen paneel, maar geen kunstwerk. Wat is het verschil? Hij maakt ik grote gekleurde schilderijen. Maar als de tijd in de aandacht neemt om er eens even goed naar te zien, dan is juist dat er veel meer op te beleven valt. En misschien komt er hier een vrouw, wist er nooit west is. Als iemand in staat is om alles achter zich te laten, dus alles wat hij weet, denkt te weten van schilderkunst of zo, of wat hij gelezen heeft en zegt, nou dan ga ik er blanco naar kijken, die kan zo binnenstappen in zo'n schilderij. Alleen je moet wel je leegmaken, je open opstellen. Gjalt Walstra is binnen in Ljouwert, studeerde aan de Rietveld Academie en kwam 9 jaar lang waarom in Friesland. Hij werkt en werkt nu op een oud plaats in Waastersweg. Zijn werk beschreeuwt er als oors als oors, want zijn schilderijen hebben geen compositie.
Eén grut vlak waarop de verve laagje voor laagje opbracht wordt. Oont het perfect is. Hij het goed vindt. De manier waarop hij met de kwast de verf op het doek smaakt is zijn handschrift. De kwaststreek. In eerste instantie is het gewoon een rood schilderij. Maar dat rood is dus zo opgebouwd dat er allerlei kleuren in verweven zitten. En door de natuurlijke licht wat er invalt, hier, gaan die kleuren gaan bewegen eigenlijk. Het schilderij is een feit, dat is er. Dit is er. En de functie is dat in de verreweg de meeste gevallen het schilderij een drager is van een voorstelling of een compositie. Dus op het moment dat je dat weghaalt, dan krijg je een probleem. Wat is het dan wel? Dus kun je ook niet meer in een schilderij, bij wijze van spreken, hier nog een rand overlaten, want dan krijg je een compositie. Want dan krijg je spanning in een compositie, hoe minimaal het ook is. Maar dan wordt hij toch weer drager. En dat wilde ik dus niet. Ik wilde dus verder. En verder van, hoe kun je nou verder? Dus op een gegeven moment kom je dan op het volgende. Dat is dat je op de essentie van het schilderen komt. Namelijk de pigmenten, de verf, dat is die substantie. De manier hoe je het aanbrengt. En de werking van het licht daarop. Die 4 eenheden maken dan dat je daarmee werkt. Kijk, je kunt ook naar de verfboer, komt er een pot rode verf en dan scheelt dat doek rood. En dan zeg je, dan ben ik klaar. Maar dan gaat dat schilderij niet leven. De kleur die erop zit, daar zit ik dan vaak heel geconcentreerd naar te kijken. Dat kan echt wel uren duren. Tot op een gegeven moment ik zie van wat het zou moeten zijn. Wat voor kleur of tint of wat er moet gebeuren. Dat geeft hij dan prijs. En dat is ook nog met die schilderijen. Dus dat als je ze geschilderd hebt, dan zit ik uren te kijken hoe die verf opdroogt. Want tijdens het drogen verandert de kleur. Wat je nu ziet, daar zit alles in. Maar de toeschouwer gaat het verhaal vertellen. Die kijkt ernaar en die ziet dat het schilderij, als je er geconcentreerd naar kijkt, dat het voortdurend verandert. Ook dat de vlakken veranderen, je brandpunten in je ogen veranderen. En de werking van het schilderij in je omgeving. En dat gaat je eigen verhaal opleveren. En op het moment dat het iemand boeit, dan is hij over een grens gestapt. Van het loslaten van herkennen van dingen. Het werk van Gjalt Walstra is op dit stuit te zien bij EM Galerie Eendrachten. Alles wat je wil van een schilderij zit erin. Alleen, het is niet direct herkenbaar. Daar moet je voor inspannen. Dus het is wel zo dat het werk van mij van de toeschouwer enige inspanning vraagt. Maar kijk, het heeft te maken met of je bereid bent om jezelf verder te ontwikkelen. Dat is hetzelfde als een boek lezen. Je kunt Donald Duck gaan lezen, maar je kunt ook daarnaast een ander boek gaan lezen, wat meer inspanning. En soms begrijp je er helemaal niks van. Dan denk je, maar ik wil het toch lezen, want die man heeft het geschreven. En dan, die zal er wel ook wel een bedoeling mee hebben. En dan kan het, en dan, ja, dat zijn soms lezen moeilijke boeken, maar dan denk je, ja, god, ik wil weten wat dat is. En dat is die uitdaging. Dus kunst is voor mij in eerste plaats een uitdaging om jezelf verder te ontwikkelen. En niet te bevestigen wat je eigenlijk al weet.
kennis, inzicht en techniek die die in jaren opdien hebben, oorbrengen op een volgende generatie. Dat is het idee achter masterclasses. De leerling krijgt les van de meester. Aroen Sneun kregen in snits 8 jonge mensen les van 3 jazz-divas. En Paul Horjes, wie een van haar? Ik ben Paul Horjes en ik kom oorspronkelijk uit Snits, maar ik ben op dit moment in Grains. Ik ben een zanglerares, vroeger zangeres. Nou, ik zing nu af en toe nog eens, maar ik ben eigenlijk voornamelijk zanglerares. Ik geef les in Groningen op het conservatorium en op de theaterschool in Amsterdam. Ik ga naar een masterclass van Sien van Tuinen en van Floor van Zutphen en van Caroline Mout. En die leren mij het in hoe jazz bij, hoe is het beste daar, hoe is het beste daar maar jongen en hoe is het beste zo'n versjes brengen. Hij stuurde een filmpje in. Daar zag ik 2 studenten van ons conservatorium die met hem samenspeelden. Dus hij zit wel enigszins in de jazzhoek. Ik vind het prima om als enige jongen mooi te dan. Ik zit er net een echt probleem in. Ik sowieso ken me goed met vrouwen, dus dat... Er zijn heel weinig jongens op het conservatorium ook. Er zijn heel weinig jongens op de theaterschool. Dus dat is de afdeling kleinkunst eigenlijk. Daar zijn wel heel veel jongens. Maar op het conservatorium zijn ook bijna alleen maar meisjes. Ik ga wat meer verdiepen en zeg ik dat ik bij Herman Brood in de band altijd zangeres is best. Dus het heeft wel een heel repertoire opbouwd, ik wel. Ja, ja. En ik heb ook jarenlang bij Herman Brood gezongen. Dus met Saturday Night. Just in time replay body, fantastic appearance of a new day, wow, melancholic rhythm, coming on his back. Bob berichtje dat ik nog beter jazz leer zongen en nog beter leer brengen. En dat ik de tak in pas in mijn optredens. Ik zelf als jazzpianist en jazzzanger. En ja, dat wil ik gewoon graag leren. Ja. Ja, Paul. Ja, hallo. Hallo. Paul, Hoe gaat het? Ja, zeker. Leuk. Ja, Heb je er zin in? Ja, zeker. Ja. Ik ben heel erg benieuwd wat u mij kunt leren ook vandaag. Ja. Nou, van alles natuurlijk. Hè. We hebben een hele workshop te gaan. 2 uur lang. Ja, op de muziekschool hier van Sneek. Ik weet jullie namen niet meer. Dus we krijgen het bekende namenspel. Ik weet niet of iemand dat wel eens gedaan heeft al. We gaan in een kring staan. Goedemorgen, Paul en Daphne en goedemorgen Floor. En hallo Maaike en Petra en Ruby en Amarens. Hoi Amarens, want jij bent Sophie. Ja. Ik ben Marijke. Goed. En hallo Sophie, en hallo Amarens, en ik ben Paul. Hallo Maaike, Petra, Ruby, Sophie, Amarins, Marijke, Paul, Daphne en ik ben Floor. Hallo, zeg je. Hallo. Dat voel je veel meer hier, hè? Ha, ha, ha. Doe allemaal maar eventjes. Dat lachen, dat is ook altijd middenrifwerk, hè? Lijkt net echt. Ja, lijkt net echt. Ning. En Paul. Open, nee. Langzaam terug. Zie je, dan moet dit ook. Jij moet ook echt, daar moet je op trainen dat het middenrif, dat het precies is. Hè? Ik doe een stukje voor met het liptrillen. We gaan een liptrilloefening daarvoor doen. Dat, hè? Dan moeten jullie even kijken. Ik weet niet of jullie je konden voorstellen wat ik nu deed. Die stem die ging dus van boven naar beneden in mijn hoofd. Ja, goed. Kijk, dan verlies je dus de steun eigenlijk. Hè?
Doe jij eens wat lager, Paul. Ja, je denkt ook wat eigenaardig, maar het helpt goed. Het is een... Floor, wat vind je ervan? Dat weet ik nog niet. Hij is de enige jongen. En dan doe ik van die oefeningen. En die zijn er misschien voor de dames. Qua toonhoogte. Ja. Dus het is een beetje moeilijk. Maar nou, ik heb hem op de auditie gehoord. Hij deed het hartstikke goed. Dus ja. Het is best wel moeilijk voor hem, denk ik. Dan zit hij daartussen. Dat weer zwitten, hè? Ja, zeker even wat training hebben we gewoon. Ja. Is het oors als toch eerst? Nee, ik heb wat toch wat zangoefeningen, wat zangtechniek. Dat komt heel vol op haar adem inderdaad. En daar kan je volle oefeningen voor. Dat jet bij zangtechniek. Dus ik wil verwachten. Als iemand niet goed blijkt te zijn, dan merken ze dat zelf. Dus dan, je kan niet al te hard zijn. Maar ja, het is wel duidelijk. Je moet het wel ook zeggen als iets niet goed is natuurlijk. Dat is wel de bedoeling, ja. Ik vind het heel erg gaaf dat ik ontzettend op mijn gemak gesteld word hier. Dat er een hele relaxe, positieve sfeer is waarin we ontzettend veel leren en heel duidelijk wordt uitgelegd. Dat is echt heel fijn. Floor heeft maar weinig woorden nodig en dan weet je precies waar ze het over heeft. En dan heeft het ook meteen effect. Dus dit vind ik leuk, hier gaan we mee door. Ik kon vooral leren om niet alleen alles te beheersen, maar ook eens lekker uit te halen. Je leert ook eens een keer iets van iemand anders dan in plaats van je eigen zangdocent. Ik wil graag leren meer improviseren en ik weet zeker dat ik dat hier kan halen. Dus ik heb er heel veel zin in. Oefeningen worden gelijk nagedaan, opgepikt en er is ruimte voor vragen. En wat mij betreft erg gezellige sfeer, houden zo. En het is nog maar de eerste dag. Dus kom maar door met de rest van die masterclasses. Nadat Paul een amer vol kritiek over hem uitstwart kregen, moest er hem even aanreageren. Well, it don't mean a thing. De presentatie van het resultaat is op tonsie 16 mei in Trebal in Haas. Dit weer de kaartroute. Na weken dan heb je een parteer met architect Roin Hofstra. Hij exposeert maquettes in Wommels, maar heeft nog volle meer op zijn lever. It's Albus financierde zijn dream door middel van crowdfunding. En Trientje Nauta fotografeert Frieslands trots de Oranje Koeken. Dat na weken. Van nou bedankt voor het zien. On